Het afgelopen jaar zijn we heel veel vrienden en vriendinnen verloren, durf ik niet te zeggen. Want Simon Vinkoog zelf is mij in een droom verschenen om het duidelijk te maken. Hans, it's a party in heaven, zei hij. Ik zei, hoe moet ik me dat dan voorstellen? Toen zei hij, nou, het lijkt een beetje op Ruigoord, maar dan zonder alle shit. En je hebt niet meer te maken met bloedverwanten, maar met geestverwanten, zei Simon. Intussen speelt zich wel het droevige feit af dat we Fifi Lamour verloren zijn, Fabiola, recentelijk de vrouw die op de achtergrond heel sterk een bijdrage aan dit festival heeft geleverd. En die onder andere nog een kleine subsidie heeft weten los te peuteren in deze moeilijke tijd. En die is plotseling gaan hemelen tot onze grote verbijstering en schrik. Ze zou zich nou eens helemaal aan dat fondsenwerven voor Ruigoord gaan wijden, want dat kon ze heel goed. En dat vindt niet iedereen vreselijk. En zij vond het leuk om haar kennis in te zetten voor zoiets als Ruigoord, waar iedereen dat vreselijk vindt, dat fondsenwerven. Maar helaas, het heeft niet zo mogen zijn. Het gaat over Marta Bakker. Ik weet niet of jullie haar kennen, maar zij is zo belangrijk voor het dorp geweest. En ik heb het vermoeden dat ze ook een vinger in de pap heeft gehad in het feit dat het vandaag eindelijk een keer niet regent. Ja, als je al die dingen kunt geloven, dan hebben we natuurlijk toch hulp, hè? En al die volken geloven in de voorouders en noem maar op. Dus je weet het nooit. In ieder geval, Marta, die gaan wij nu herdenken met een van haar lievelingsgedichten. En dat wordt gedaan door twee dierbare vriendinnen van haar. Namelijk Ruth Bouwman, haar schoonzuster, als ik het goed heb. En Yvonne van Doren, een boezemvriendin. En bedroefd als we zijn, zul je toch de humor van Marta terugvinden in het gedicht dat nu gespeeld en gezongen gaat worden door deze beide bijzondere muzen. Altijd zoveel huilen om alles wat ik weet. En dan moet ik zoveel drinken opdat ik alles weer vergeet. We hebben nu een gedicht uitgekozen. Het zijn eigenlijk kwatrijnen. Ze bestaan uit 24 kwatrijnen van Omar Khayyam. Omar Khayyam was een dichter, een Perzische dichter die leefde in de 11e, 12e eeuw. En deze gedichten zijn ook nog eens een keer grandioos vertaald door J.H. Leopold, ook een hele grote dichter. Dit gedicht was het lievelingsgedicht van Marta. Het gaat over de wijn, de filosofie van de wijn. Wijn en een vrolijk wezen zijn mijn wet, mijn godsdienst, dat ik op geen godsdienst let. De wereld is mijn bruid, wat wil ze als gift? Op uw blij hart heb ik mijn zin gezet. Gezien of niet de wereld, om het even, het is niets. Wat gij gehoord, gezegd hebt of geschreven, het is niets. Gereisd door de klimaten alle zeven, het is niets. Tot studie en bespiegeling thuis gebleven, het is niets.
wereld is gericht naar uw belief. Voleindig de doorlezing van den brief en dan een leven 100 jaar u geschonken en nogmaals 100 jaar naar uw gerief. En dan dit bindend lijf, dit stoffelijk gewicht, wat is het? Kringloop der hemelen, aarde aangezicht, wat is het? In deze oorlog tussen dood en leven draagt ons een ademlicht, verzwindend licht, wat is dat? In dit kermisvertoon zoek vriend, nog magen. Hoor naar mijn woord, wil niet om toevlucht vragen. Aanvaard het leed, wees goedsmoeds in de smart. En denk niet dat u iemand zal beklagen. In dit kermisvertoon zoek vriend, nog magen. Hoor naar mijn woord, wil niet om toevlucht vragen. Aanvaard het leed, wees goedsmoeds in de smart. En denk niet dat u iemand zal beklagen. Hij die den hemel schiep, den wereld kloot, hoe schroeiend leed hij in ons harten sloot. Hoeveel robijnen lippen, hoeveel muskushaar heeft hij bedolven in der aarde schoot. In blozend schoon ligt mijn gelaat gespreid. Waarom door reukwerk pers mij smart bereidt? Fluister de roos, de nachtegaal geeft antwoord. Een dag gelachen en een jaar geschreid. De buidel, de wereld is een buidel vol verdriet. Zonder den wijn, de zang des Iragriets. Alleen verheuging is wat waarde heeft. Festijn en blijdschap en de rest is niets. Uit de taveerne klonk een stem op straat. O drinken zot die u te buiten gaat. Sta op en vul de schenkpint van den wijn, voordat gevuld wordt van uzelf de maat. Hoe lang nog zal ik om mijn toekomst beven? Hoe lang om mijn geluk in zorgen zweven? Schenk in, ik weet niet eenmaal of ik thans de ingehaalde lucht weer uit zal geven. De kan gevuld en vorst Mammoet regeert. De harpe klinkt en David psalmodeert. Wat zijn zal, wil er niet om geven. Geniet wat is, en dwaas wie meer begeert. De kan gevuld, een mond vol wijn trotseert den vos Kaoes, den schepper van Kobat, den troon van Toes. De zucht des minnaars smorgens overtreft moskee geprevel en geroezemoes. De lenteregen wies de klaproos af. Sta op, tast naar de wijnkaraf. Al wat vandaag ontsproten u verrukt, zal morgen in den bloei staan op uw graf.
waarover klacht de vroege kakelhaan, dat in den morgenspiegel hij zag staan, hoe andermaal van uw gemeten leven een nacht gevoelloos is te niet gegaan. Ik ben niet waard dat ik een kerk betreed. Wie zegt uit welke klei ik werd gekneed? Een ketter schooier ik, een loense meid. Ik die van God gebod nog namaals weet. De vis, de taling bij het in de oven staan. Denkt gij dat de rivier stroomop zal gaan? De ander, als wij gaar zijn, of het al luchtspiegeling is of zee, wat komt het erop aan? De wereld is een toverend belover, voor spiegelaar en straks een valse rover. Ziet dan de vriendschap tussen kan en glas, die lip op lip zijn en het bloed vloeit over. Lach om al dit vergankelijke, wees en ophef. Kom, drink. Wees vrolijk, zonder vrezen. Was al de wereld niet een wufte vrouw, dan zou het toch lang uw beurt niet wezen. Vannacht zal ik bij fakkels en flambouwen de wijnkaraf tot op den grond beschouwen. Van rede en religie ga ik scheiden en met de dochter van de wingerd trouwen. Een lief gezicht spiegelend in water blinken, rozen en wijn, ik wil er wel in verdrinken. Sinds mijn geboorte, nu en tot mijn dood, heb ik gedronken, drink en zal ik altijd drinken. O hoogste heerser van het wereldwijd, vraagt gij wanneer de wijn mijn ziel verblijdt? Dat is op zondag, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, altijd. Als het viooltje kleurdoopt haar gewaad, op morgenwind de roos half open gaat, een wijze dan, wie naast een vrouw gezeten, de beker leegt en hem in stukken slaat. Ik sloeg de beker stuk den dag voor deze, als van mijn roes ik nauwelijks was genezen. De scherven spraken met een listvol stem. Ik was als gij, gij zult als ik ben wezen. Zij die poolstarren waren ongeblusten en vuurbaak op der wijsheid verre kusten. In doodsnacht konden zij hun weg niet vinden. Elk stamelde een verhaal en ging ter ruste.
Ik kom nog even tot slot in haar gedicht van Slauwenhof. Was ik even kwijt, hier ligt hij. Dit heet Dit Eiland. Dit is eigenlijk ook met een knipoogje naar Ruigoord. Kort gedicht. Voor de zachtmoedigen verdrukten tot geregelde arbeid omwilligen, voor de met moedwil mislukten en de groots onverschilligen, de reine roekelozen door het kalm levend verworpen, die boven steden en dorpen de woestenijen verkozen. Die zonder een zegenkrans treden verloren slagen en het liefst met hun vieren lans de wankelste tronen schragen. Voor allen omgekomen door hun dédain voor profijt, slechts beheerst door hun dromen de spot der bezitters ten spijt. Neem ik bezit van dit eiland, plant ik de zwarte vlag, neem iedere natie tot vijand, erken slechts het azuur als gezag.